Live gaan. Ga maar lekker live gaan. Live gaan, live gaan. Oh, oké. Ga maar lekker livey, livey, livey. Ga maar lekker livey. Ga maar lekker live. Ga maar lekker live. Ja, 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 ja. Ga maar lekker live. Dus even, jongens. Ga maar lekker live. Met al mensen gewoon zien, dit is een prachtige stream. We zijn al wel live, hè? We zijn al wel live. We zijn al wel live, hè? Maar ben ik live? Live. Du, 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 du. Ja. Ja, ik ben blijkbaar al live, denk ik, dus dat is het mooie ervan. Dus ik ging gewoon inspreken. Nou, meestal hartstikke mooi met mijn show. Ik kan heel nog in kijken, dus dat is het mooie ervan. Maar misschien komt dit later dan waarom of zo. Ik weet het net hoe het werkt. Ik ben te betierd met inschakelen, want ik ging me instellen nou een kwartier voor jou. En nu is het 20 voor. Dus ja, misschien gaat het pas echt om een kwartier voor jou los. Hè? Waar zit het zeggen? Ik ga in ieder geval even een koptelefoon opstoken en weer herkennen of ik het goed insprutsen ha. Je eigen loer niet, dus ik heb stilzetten, want het tinkt, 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 tinkt hier alweer. Nee, even zien. Bart Volbeda, die zit meer je ding te sturen. Bart Volbeda, wat is er mee te sturen? Ik kijk wel even mee. Zo, we zullen even lekker inspreken. Naar de sauna? Oh, ik denk aan de sauna. Nee, de zouder. Ze gaan naar de zouder. Niet storen is aan. Hoppakee. Nou, zo. Ben je wel live? Hoe ligt het hier? Ben je wel live? Nou, mooi zien voor me. Ik weet helemaal niks, joh. Like the way I do. Ah, ik zie het al. De privacy is verborgen. En de zichtbaarheid weer openbaar wezen. Klaar. En dan opslaan. Ja. Het is die gewoon even net goed. Ja, dat kan gebeuren toch? Dat het goed zit. Hup. Doen we die een fotsa. Dan doen we die er even voor. En dan doen we die er even voor. En dan doen we even sa. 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 Ja. We gaan dadelijk lekker inspreken. Let me nou eens even lekker inspreken. Zo, ik ben gewoon live, hè? Ik ben gewoon live. Zo. Je dadelijk lekker inspreken en je kan dadelijk lekker mooie prijzen. Je kunt hele mooie prijzen binnen. Ja. Er zijn hele mooie prijzen binnen te verzetten. Wat ik nog mooi vind van Joert. Je hebt misschien wel vaker jongen, het inspreken gebeuren. Hè. Wat ik nog mooi vind. Heel vaak ben ik wat inspreken geweest. En was er ergens van. Goh, er zit dan zo'n doel hè, van Joert. Dat zul je misschien ook wel. Je kunt het zo misschien wel zien. Er zit dan. 1200. Dus dat zou dan bijvoorbeeld het doel zijn voor Joert. 1200 mensen die of 1200 fragmenten inspreken. En op dit moment binnen Joert al 823 opgenomen fragmenten. Dat wordt dus zeggen dat er nog maar 300
zo'n 70 fragmenten insprutsen hoeven te worden om het dijstige doel te helpen. Hey, dan ben ik er gewoon al. Ik zei, je hoort gewoon, als je het dijstige doel helpen van 1200, dan is iedereen die wat stuurt naar www.devrieskevlogger.nl/prijzen, die is een winnaar. Ja, die kreeg gewoon wat. Als we gewoon de 1200, het dijstige doel van 1200 duurt helpen, dan winnen we gewoon. Dus stuur gewoon even die gegevens naar info@devrieskevlogger.nl ken ik, maar dan kun je gewoon een formulier invullen via devrieskevlogger.nl/prijzen met 1 i. Ik heb hem hier ergens, ik moet hem even ergens tevoorschijn toveren. Ook hem hier nog hadden mensen, voor me irriteren. Dit is ja, zo. Daar kun je dus gewoon die gegevens in sturen, vul het formulier in en dan, nou, je het 1200 haal je, waar ik me net van voorstellen kan dat we het net halen, dan winnen we gewoon alle jaren. Wij zijn al als heel Friesland. Want inspreken, dat doen we natuurlijk, dat doen we voor uzelf eigenlijk. Hè? Zodat we een mooie database maken met al je Friese zinnen, waar mij ontwikkelders van apps of andere dingen, nou ja, zwaarrobots, dat we daar gewoon echt Fries praten kennen. Hè? Dat we gewoon Fries praten kennen met de toekenapparaten die we hebben. Nou, dat willen we gewoon graag, want oors dan mag die in je eigen huis verbrekken. En verbrekken, dat kan die echt nekken. Zeg ik altijd maar. Dus we gaan ook gewoon lekker inspreken. En we gaan lekker voor de 1200 mensen. Come on. Ik begin er alvast mee. En stuur dus die gegevens naar devrieskevlogger.nl/prijzen. En doe krijgt een heel mooi prijskaart stuurt. En dat treft haast het gewoon nog van nee. Nou, als ze dit hier nog. Nou. Ik ga gewoon lekker inspreken. Doe me lekker mee. Stuur die gegevens even. En dan komt het helemaal in de water. Hè? Daar gaat er. Er kan nog bezwier maken worden tjin de vergunning. Inspreken kan ik gewoon op die telefoon. Hè? Ik ga heel mooi apparatuur al. Ja, klinkt prachtig mooi. Maar het kan gewoon op die telefoon. Maak net uit voor accent als het haast. Oh ja, de prijs had je trouwens ook nog. Ik is heel mooie logjes winnen voor op de fiets. Dan krijg je een heel mooi shirt van de Friese Vlogger. Als die maat even achterlist. Die maat, een heel mooi shirt. Zo'n mooi shirt. Hè? Prachtig. Het stipt me zelfs ook heel mooi. Hè? Maar ik ben gewoon zingen dat ik jou gewoon heel mooi voort. Omdat het een heel belangrijk doel vind. Ik vind het gewoon heel belangrijk dat er insprutsen wordt. Dat we letterlijk gewoon Fries praten kennen. Tjin uze toekenapparaten. Want dat is nou lang net altijd het geval. En dat is. Daar rent je er even in naar binnen. Wat zei je, Philip? Mama ga ik eens de pokertrap zoeken? Oké, dat is een speeltje. Mijn zoon is direct in de cel rond af en toe. Dus die vreet me af en toe wel eens even wat. Als het te vol en druk is, dan doe je dat net. Ik weet net waar is zin hoe je het, maar. Ziekte en rennen als een reden triet terug het boek. Oh, sorry, dit zei ik niet heel goed. Er is geen terugkomen zijn on. Ik ben het altijd hele makkelijke zin, maar lees ik gewoon eerst even een keer van tevoren hoor. Wat zit er goed in mijn agenda? Nou, dan druk ik dan op opnemen. Wat zit er goed in mijn agenda? En denk je nou van, oh, had het nog wel goed zijn? Kerst ik gewoon waarom harkje. En dan kerst eventueel. Dat klinkt op zo oké. Kerst gewoon inchainen doen. En dan clear. En het is zo, dat wil ik altijd nog een keer nice doen. Alle zin weer nog een keer nice doen. Dus dat treft. We gaan jullie voor de 1200. Het doel van jullie is 1200. Ik zet jullie even snel letten. We hebben binnen. Even zien. Even zien. Hoe zit het hier, jong? Even zien. Friesk. Waar is het Friesk? Even intypen, denk ik. Friesk. Daar is het al. Friesk. Mast toe eens even zien. Friesk. Machine, ze volgen er links sprutsen. Net. Even zien. Hoe volgt er links? Maar kan ik dat zo? F4. Toch jou opnomen fragmenten. Dit is van iedereen, denk ik. Maar van het Friesk dan. Dus ik stel op plak nummer 24. Dat mij om mij ik wel even oors. Ik wil wel even wat hoger in deze ranking komen natuurlijk. En even zien. Friesk. Zo, en als je nog een vraag hebt, is dergelijks. De chat is gewoon hier. Stel gewoon die vraag. Komt helemaal goed. Even zien. Nou, ik
ken het bevinden. We zullen even zien. Inspreken.url. Hoppakee. We zitten op 828 fragmenten, joh. We moeten dus naar de 1200. Nou, piece of cake natuurlijk. Want iedereen moet het even lekker mij helpt, dan slaat het gewoon. De band weten de grenzen dat je binnen blijven moet. Ja of je? Op Vlieland en Skielge binnen ekstikken dun verdoen. Van de eerste games al rond het al mis. Hier op tennisje denk. Bij het chef van de offerte waren we een beetje wiet om ons. Die is mooi. 3 dagen later vliegen ze alweer naar de volgende conferentie in Spanje. Dat is net best. Eentje. Zo, en dan gaan we verder. De politie zal boetes vangen van mensen die het vissen te let van bataljon binnen. Mooi zin. Vind ik een mooi zin. Ja, meestal hartstikke leuk als je nog kijkt inschakels. Dan ben je bezig met de inspreekmarathon. We hebben een mooie prijzen winnen kerst. Zoals een mooi t-shirt van de Friese Vlogger. We gaan joet voor de 1200. Daar ben we eigenlijk al haast heel wat. Dan krijgt iedereen die joet een mailtje in het tasje naar de frieskevlogger.nl/prijzen. Die krijgt iets heel moois tasje. We hadden dus mooie shirts. We hadden hele mooie logjes voor op de fiets. We hadden hele mooie papzakkers. Ik zat op in de telefoon doen. Zodat ze nooit en er nimmer meer vallen list. Eventueel, maar dat is echt heel exclusief nog in een pad, want er binnen maar 12 van volgens mij. Dus dat kan ik net garanderen. En dat alle jaar voor het mooie doel van het inspreken. En het inspreken dat doe je net voor jezelf, dat doe je eigenlijk voor de hele Friese minierskip. Zodat we letter echt Fries praten kennen in je toekenapparaten. We maken met z'n allen een hele mooie database van 200 uren om Friese zintjes. En die 200 uren Friese zintjes, die worden dan broek door ontwikkelders om een apparaat echt Fries praten te kennen, dan wel verstaan te kennen. Dus het is ik verrekte handig als je bijvoorbeeld een apparaat had, wat toek is, ik noem maar Siri of Google Home, ik noem maar iets, en je kan direct Fries mee praten. Net dat het alleen maar in het Hollands is, dat we het verbreken, maar een belangrijk doel, maar we moeten dus wel 200 uren helden. En hoe helden we dat? Dat helden we door elke dag even in te spreken. Als je bijvoorbeeld waar je hoort, met er alweer 823 fragmenten opname van het 1200, wat dan het doel is. Spreken we elke dag 1200 in, dan ben we er samar. En dan ben we samar heel blij, want dan kan iedereen gewoon het Fries op zijn toekapparaat broeken. Nou, daar doe het voor. Dus ja. Nou, goeie, zei Takes Games. Goeie, Takes Games. Haast al insprutsen en haast al dingen games opstuurt. Want dan wist je gewoon, hè? Dan ben je gewoon de gelukkige. De politie zal boetes vangen van mensen die vis te let van bataljon binnen. Dat zie ik niet verder al. Dat gaat wel oer, eet je een oud mandje binnen. Tap. Us hin lezen de aaien die wie die vast in de winkel verkeerpje. Inspreken kan op elke apparaat, telefoon, computer, iPad, noem maar op. Ik mag graag mensen fotograferen. Dat vind ik nieuwsgieriger als gebouwen. Nou, het hield me zelfs geen kent. De jongens van mijn ploeg binnen voor 100% motiveren. Er worden maatregelen genomen om de risico's tot een minimum te beheinen. Wat een waanzinnig verhaal. Het leest als een thriller. Dat is net echt op zijn Fries, maar een thriller. Een thriller. Dat moet nog blijken doen. Hier rent mij iepen ergens in ondergang in de meter. Nou, ik denk dat het wel goed is. Haast nog in twijfels, best nog zelfs om twijfels. Dus denk je van, goh, had ik het wel goed insprutsen. Kerst gewoon een nijharkje. De risico's tot minimum te beheinen. Nou, je kent Jerry, dat is fantastisch insprutsen natuurlijk. Klinkt dan een klokje. En we gaan weer door. Daar gaat er weer. Zijn vleermachine lanen om 10 minuten uur 10. Mooi wordt vleermachine voor een vliegtuig. Hè? Uusheid leidt in de bleerde belig in de blikken te bijtje breidjen. Wat is dat, joh? Prachtig. Soms zit er hele mooie zin bij. Ik in laatst een hele mooie zin. Dat wie hij koe het broeken als een moes in de onderbroek of zo. Ik weet niet meer wat het bij je. Dat is heel mooi. Ik had helaas net onthouden.
Hij had de klok lieden net, maar weet net waar de bengel hing. Echt mooi niet. Dat is een mooi Frieske uitspraak, hè? Eigenlijk broek je die vis te weinig. Te min. Dus ja, je moet zo bezien, je kan inspreken en je leert ook wat van een Frieske taal. Nou, wat moet je nog meer? Als je nog van taal horen, dan moet je er gewoon bijwijzen. Je hield al betierd op een radio, jet. Dan wie het een stille woord, behalve in de ongetierd. Bedrijfstechnisch bezien biedt deze situatie alleen nog maar voordeel. Die aaien wie het enigste dat ik een echte viering inkregen had. Ja, dat is soms ook wel tongenbrekkers, hè? Geen naar zo'n 102. En uiteindelijk, hè, accent is ook net heel belangrijk. Als je woords praat of klaarfries, weet ik wat het praat of Fries. Dat is al je prima, want het gaat direct omdat het apparaat is, maar het is een database met z'n volle mogelijk verschillende accenten, zodat het ding het versteert. Ik geloof wel, maar ik doe er niet aan. Je doet geloof. Dit is het bonkerrak van een moes. Oh, ietsje. Hoe ver ben we nou, jongens? We kunnen even zien. Hoe ver we nog binnen? Bij de 1200. 853. Zo, we gaan vooruit. Correct squallen. Oh, correct squallen. Ja, het is correct squallen, joh. Ja, maar dit is wichtig, hè? Squallen is wichtig. En dit is ook wichtig. Wie hier wadders om onder de laatste man te vluchten. Dat worden hele mooie fokmerries. Het is vaak slim de betjutting van de woorden goed werd te gaan. En ik geef je dus voor de 1200. Hè. We gaan 1200. Bam! De goden hierne het die snijs echt op hem verzoen. Bij zo'n beetje klein is het geen wonder dat ze kjeldskiepje. Kjeldskiepje. Ja, ik zei, er komen woorden voorbij, jongen, en denk je, wat is dit alweer? Maar het ben mooi woorden. Wie verzin je goed, maar het riek squat er heel wat uit. Ja. Het lijkt erop dat we moe weer een zware reis van de boeg hebben. Of boeg, zou ik zeggen misschien. In zijzie tijd maar de nieuwe techniek hem bewijzen. Mensen willen alles in een huis hebben voor beide kriesdagen. Ja, huis is dit, ja, huis. Op de ballastplaten komen een soort trekvogels. En niet zien je maar. Oké, daar gaat hij. De inzittenden van de auto's binnen mij de schrik vrijkomen. Ik ging er om kwartier van mijn krantenweek. Hartstikke leuk dat je met me show trouwens. Ik zie nou wat meer kijkers hier. Dus beste mensen, je kan prijzen winnen door in te spreken op inspreken.nl. Littingengevers achter op defrieskevlogger.nl/prijzen. En doe winst gewoon geheid. Doe winst sowieso. Iedereen is Joet een winnaar. Want Joet hebben namelijk de 1200 fragmenten. Dat gebeurt net vaak dat het doel hellen wordt. En dat maken we gewoon vieren. Want we moeten door naar de 200. En ik zeg eerlijk zeggen, je kent het dossier. Ik zal het even aanmaken. Dus ik maak even snel van hoeveel is er al in sprutsen om in totaal te wezen. Dit laatste zit ik hartstikke goed, dus dat is mooi. Om hem te troosten had Rosa voor hem een fado zongen in het Portugees. Selectie om leeg uitbreidje. De meesten op hun eigen manier inspreken. Veel zelfs meer een rapper dan vooral. De politie neemt de zaak in Burgum heeg op. Prachtig, hè? We kunnen even zien hoeveel er nooit totaal insprutsen is. Dat is op zich wel nieuwsgierig. Even zien. We gaan nou eens 869. Wat is nou 1200? Hey, kom op, mensen. Help mij. 1200. Hey. Hoe moeilijk kan het wezen? Wanneer ken ik een Frieske Google Homecapje? Nou, als die 200 oren insprutsen hast. Dan ken het. Oh, ik zal net de bot op een microfoon omslaan. Dus zodra 200 oren insprutsen binnen. Ik zei al, ik stel me even zien hoeveel oren binnen er nou insprutsen. Even zien. Friesk. Er binnen 160 oren insprutsen. De laatste tijd ben een hele volle biek aan, want iedereen had nou ook heel erg zijn best die in de orde hanteert. Het zit op 132, 130. Maar nou ja, we geven gas aan. We moeten naar de 200 daar, dus het zijn nog 233.
Nee, 132 uren. En dan ben je weer 200 en dan kennen apparaten zoals Google Home, Siri. Dan kennen die bedrijven die kunnen zeggen van hey, we broeken deze dataset zodat dit spul echt in het Fries broek worden kan. Nou, hoe mooi kent wij ze? Hey. Klokkie Klokkenberg. Klokkie Klokkenberg, jongen. Hey. Klokkie Klokkenberg, zou het nog net mooi wezen? Klokkie. Klokkie of klokkie. Klokkie of klokkie. Klokkie Klokkenberg. De Glockenberg. Is een van jullie wel eens bij de Glockenberg West? In Duitsland? De Glockenberg? Nee? Maar goed, we gaan hier dus eerst even voor de 800. Of voor de 1200. Sorry. Want dan haal je in ieder geval het duistere doel. Jouw is joert uw duistere doel. Dit is joert het duistere doel haal je. Duister. Zo is het net te zeggen trouwens, want ik is gewoon in eigen taalberoep. Dus ik ging gewoon verder. Klokkie dat ik even mij had begrepen. Klokkie ga ik even niet spreken. Oké, klokkie dat geven. De verdere spelregels worden in de rin van deze uitsturing wel duidelijk. Nou, daar hebben wij ook wel. Als men mij eens twaan reizigt, deelt me vanzelfs te jaren een kamer. Dan ben ik wel waarheden dit. Je zit er direct net op de wacht dat het wem is leert. Ik collecteer je voor de Nierstichting. Eerst het gehaktbakken met de siepels. Dat vond ik recht zo dat worden. Klinkt wel lekker. Lekker per siepels, gehakt. Lekker. Wat geef je gewoon niet, meestal? Ik eet gewoon stampot boerenkool. Kom je... Ja, lekker appels lezen. Maar een lekkere reekjast. Uws heid zijn heid wie barbier en schreeuwer. En als er insprutsen had, dingen gegeven achter de Friesvlog.nl, de prijzen, dan zit je ook in beeld natuurlijk. En dan winst je een mooi ding. Die stuur ik al naar die taak. Kreeg gewoon tas stuurt hij. Vergees. Popsockets. T-shirts. Let die maten dus ook even een beetje in. Die maat van het cliënt dan net. De maat, als een foto maakt van die maten die er dan bij stuurt, dat zo apart werden. Ken ik. En heel exclusief nog in je pet. Dus waar wint je de pet? Dat komt ook op deel. Waar wint je door die pet? Waar wint je die pet? Dan kunnen er meer vaste producten bewaren worden. Ik droeg een bek, joh. Droeg een moele. Ik zie het in de gedachten wij figuren te tekenen. Meidje regissant zichtbaar. Er wie een famke dat goed leren kon, maar dat tjinst van mudden weer. Ja, die dingen gebeuren ik meestal. En, kijk dat naar. Ja, en je kunt dus uren op inspreken. Het kan op telefoon, het kan op computer, het kan op een iPad, het kan op telefoon. Kun je ook op een telefoontje inspreken? Kun je ook in het Leeuwarders inspreken? Alleen ik weet niet of het met de Leeuwarders ook lukken gaat. Je kunt het in proberen in de Leeuwarders. Nu is het nog maar een kwestie van minuten. Sorry, dit is eigenlijk net goed. Dat vregen om zwierigheden, meen je. Er moeten jongens, voordat de band op bed gaan, nog wat dingen dienen worden. Van doe al had er hem geregeld sneu de moos bij u zitten. Ik volg je met zwaar de instructies op de biesluiter. Ja, het is ook nog heel leerzaam hè, van de taal, hè, van wat voor mooi Frieske woorden al hier. Hè. Dat is prachtig. Dim je de stoorlampen naar 20%. Ik kan gewoon in eigen dialect doen horen, ja? Dat is geen probleem. Als band squaltje bjatten, ik al en daarbij wie ik de juf. Dat klinkt wel heel computerig. Bist altijd te let. Best is eigenlijk om die zin gewoon eerst in het trottel te lezen. Ja? Maar ik zet een beetje gasten aan op een of andere manier. Hier kan ik elk moment je wijzen. Waar ben je online mee? Maar zit je al in het chat? Let je mij mee bliksem. Zeg eens even wat. Meld je mij. Die skippen namen als retourvracht grenen hout mee. Ik kreeg de groeten van Joyce uit Bart. Nou, bij ze nog. Dat is uw skimmaster dat. Die is op dit stuit waarschijnlijk een skimmaatje. Ja, net hier, want ik ben ook net op kantoor. Ik ben ook gewoon thuis. Maar dat is fijn. Leuk hè? Een skimmaker actief. Een skimmaster is actief.
En die hiet van Joy. Een e-mailtje had in theorie eeuwigheidsweerde en zweeft om oer het net. Oh net. Dat Vanke verbeeld haar vrij wordt. Zoek op uw website voor meer informatie over uw producten. Ja, dat is www.hartigkrullig.nl. Bist u aan het beljen? Ha je suiker en molken in de koffie? Ik wil zo'n bakje trouwens. Ik wil zo'n bakje. Alle inzitters binnen bij het ongemak om het lippen komen. Wat wie dat? Begelieden weer iepenje. Oh ja, doe trouwens de groeten maar waarom on Joy Bart. Duizenden Frieske band haar zaterdag Sinterklaas welkom jitten. De heipjellen worden aan de boetenkant van de kerkentoer pleetst. Geet het Friesk die oen? Bist u echt een Fries? Bist u een Fries en praat u graag Friesk? Spreek dan alsjeblieft in op inspreken.nl en help u eens om dit geweldige doel te helpen, de 300 uren. Alsjeblieft. Geef gul, geef ruim, doneer uw stem. Doneer je jouw stem, alsjeblieft. Je hart stil, is intelligent en soms verrassend geestig. Waar gaat dat boek oer? Hier wie altijd tieren sociaal beginnen, zowel in het grutte als in het liedse. Verdeeld. Als je een infectiëre programma uitvieren, wordt het virus activeren. Stel dat je dan nog virus en eigenlijk je daar nooit meer over. Het valt erin als een preek in een aderling. Die koek wel. Hallo, met je stomme Fries. Anti-Fries. Ik heb begrepen dat dat in de auto dost, maar goed, dat is wel. Dit is een man die is net zo van het Fries, denk ik. BJ. BJ Boot, nu grauw, hè. De uitlijn zit nou in een prachtig paan. Hier is wat roeg en onbehouden. Bij de politie komen altijd meer klachten over vuurwerkoorlijst als oorjeren. Mijn nacht met Milena hier langst met Naidana net verdreur. Maar hij is wel een stuk ouder, ja? Al oer de 30. Aap bananes. Zal ik even inspreken, Filip? Ja? Ja? Kom maar. Zal ik inspreken? Kom maar. Ik ben Filip en ik hou van patat met jamonaise. Oh, lekker. Dat vind ik heel fijn. Maar weet je, ik Ja? wil ook wel een keer van boerenkool. Hast u echt van boerenkool? Ja, dat is weer jongen, hè? Dat hier kan zijn. Wie de jongen boerenkool, hè? En mij een lekker... Bosje. Ja, lekker jasje erbij, hè? Lekker. Dat vind ik best wel lekker. Ja. Nou, En dat is heel gezond. het is echt nog gezond, echt nog. Ja, we zijn nog live, hè, op het internet, hè? Ja, vriend met een Fries praten. Ik kan wel Fries praten. Ja? Ja, toch wel? Heid. Ja. Ja, maar ja, mama is wat Nederlands, hè? Die praat Hollands. Maar ik heb Filip wel Fries. Filip kan heel goed Fries tellen, hè? Ja. Nou, ben je... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nog een 10, oven, 12, 13, 14 15. en En dan is ook een heel mooi Fries versje, jongen. Net, er is een heel mooi Fries Sint Maarten versje hier is toe, toch? ja. Hoe ga je dat? Kun je het jongen? Hoe gaat dat wel? Een Fries versje. Goh. Nee, dit ik niet meer. Ik weet het. Wie is het wel? Ja. Dat doe maar. In het kiste, bij de lapion, onder de wel. Zoek maar lekker zelfje in het kiste, bij de lapion. Mooi jongen, hey. Een mooi songje, hè? Hey. Prachtig.
Geef me een applaus. Hey. Prachtig, hè? Hij zal nou niet spreken, hey. Maar hij nou niet spreken? Ja. Ja? Nou, ik ga je niet spreken, ja? Zo. Oké. Wat is toen hen? Wat is er onderuit, Jere? Oh. Oh. Wat is het? Wat is zo net? Doe maar. Nou, tik om in. Zo. Nou, zo. Ja, dan sluit ik verder in les, ja? Na 2 uur rijden hier ik een liedje 30 kilometer online. Dat is net vol. Mijn auto dan. Bist je een leerkracht of een leerling? Dat vrees ik regelmatig ook op mijn squallen ben. Bij een vleende start nam er 4 seconden voorsprong. De parren wie een lieds, maar wel heel lekker. Dan wie je één drokte van heerwijn en meenmachines. Nou, eens even zien. We hebben nu binnen. Want even zien, ben we al op het geweldige doel van jou, de 1200. Dat geven we voor natuurlijk. Oh, maar zien, het gaat nog snel. Zit bij meer mensen moeten inspreiden zijn. Dat is ook al. De vorige keer dat ik zeg, weer nog in de 800. Dus dat gaat maar weer van harte. We gaan het voor de 1200 mensen. 1200, dat zou wel mooi zijn. Als je 1200 haal je, dat zou echt fantastisch zijn. Zo'n bopperslag zijn, dat zo mooi heet in het Friesk. Een bopperslag. Floor wou geen vakgerecht ha en bestelde als haatgerecht de dijskoetel. Ik vind het, ja, het ben wel heel mooi Friese zin. Dat is ook een troll, die zit even blokkeren, want dat is vervelend. BJ die zit alleen maar te... Even zien, BJ die moet er even, wat kunnen we daarmee doen? Nou, jou een time-out. Zo, BJ had een time-out. Zo. Ik zou je graag willen helpen, maar ik kan geen Fries spreken. Ik kom uit Groningen, zei Stefan Oudhuis. Dat snap ik, jong. Dan wordt het misschien wat lastiger. Want ik ben best wel... nou, ik kan wel dreigen zin worden. Maar kerst muziekje, hè? Uiteindelijk worden alle zinnen worden nog weer gecontroleerd. Alle zinnen die worden dan weer gecontroleerd. Is het goed insprutsen? Dan wel de ja, dan wel de nee. Dus in principe kerst gewoon muziekje. En het eerste die er raar op ons zien, dat is helemaal fantastisch, toch? En dan zit er misschien een Grenzer Fries dadelijk. Kan ik mijn koffer hier eerder in bewaren? Ja. Het is wel soms een dreige zin, mag ik zeggen. Hè? BJ. Nou, BJ kan beter wat oors doen, denk ik, hè? Zijn naam zei het al. Paintball is een actiespul vol spanning en sensatie. Ik had trouwens nooit paintball. Nou, je moest paintball niet van je? Paintball niet? Ik had nooit paintball niet. Ik had nooit laser games. Vrij... Huh? Nee, echt niet. Ik roen naar het eerste dat ik hier de zinnen in de reg. Nog iets in jou net goed. Dus die maak ik op Nederlands. Dus ik gewoon op Nederlands heb ik. Vrijwilligers en eigenaars hebben een dik trogbrek bij de ene kooi voorkomen kennen. Dat zijn zo'n tongenbrekkers. Ja, Bart had gelijk. Het is net verplicht om je naar te zien. Het is wel verplicht om in te spreken. Ja, als het dan toch hier een is, dan mag ik inspreken. Hey Kevin JV. We willen nog inspreken. Ik heb prijzen winnen. Let in gegevens achter op de frieskevlogger.nl/prijzen. En als we je de 1200 haal je, waar ik wel vanuit je, dan winnen we alle jaar. Dan wint iedereen. De Friese taal wint. Iedereen die een shotty wint. Het is gewoon win. Navigeer je naar de Oudehou. Een goede toskenwassel is iemand die het makkelijk himmelenwerk kent. Dat is mooi werk, jong, dat paintballs het bananen. Ja, ik ga er nooit in. Meesten kennen anoniem van alles hoe die roppen op het internet. Dat is zo. De economische recessie had likewels ook een aantal positieve jonken-effecten. Een vlugge route. Wil je van me een glas water, ja? Want ik kreeg dit begint wel een beetje... Ik wil jou vast een goed uiteinde wensen van 2022, zegt Kevin. Nou jongen, doe ik, hé. Doe ik alvast, hé. Het is ook al laatste 4, hè. We hebben nog 2 dagen, denk ik. Dan kunnen we weer knallen. Ik ga geen knallerij. Ik haal 10 geen vuur bekocht.
Dat weet ook eerst ik, ja dank je. Dat is natuurlijk ook verbinden. Maar wat ze hier heel mooi hebben in het dorp, ze hebben een heel mooie vuurwerkshow. En daar kan iedereen in Sjen. Als ze om zo'n uur of jou wachten, als het van de band. En dan jongens en dan heel dus knalshow. En ja, die had hier op het sportveld. En daar waren we praktisch nice. Dus ja, wat zulke vuurwerk heb je dan? Ik jou een bijdrage als je er komen om een bijdrage te vragen daarvoor. Dus ja. Hij heeft nog plan met Hart en Nijmeesken? Gaat er niet een bed zitten of zo? Ik wil even daar even eens delen of zo. In het wedstrijd oersjoch Kerstjen West Spiljemast en Houlet. Maar dat soorten van tasten worden uw polities al dagen confronteren. Wat zit er in dit pak? Aan de eind van de week verwacht de curator meer duidelijkens te gaan. Er bestaat ook software om computerbroekers om te truinen om te skoftjen. Wauw, dat wie echt een flinke bekkenbreker. Een bakkenbraker. Daar ben je dus no vrij van. Willem van de Beek, jongen, Willem van de Beek, Willem van de Beek, Willem van de Beek. Hoe let komt de zinnen op? Een keep is een keep. Dit Marktplaats praat. De meesten hier nog neer in een zwembad west. Eerst skopt er mijn beide skin niepen. Ah, jongen. Dit is... Ja, hoe spreek je deze naam uit? Een Friesk. Angela. Is dat goed? Ja, zo Angela wees toch? Angela liet het bad voorrinnen. Na alle gedachten is de otter toch de tjonger in het vochteler vingen bedarren. Hij is net rancuneus en net hatelijk. Wat de katholieken de goede wieken nemen, hiet bij de protestanten de stille wieken. Oh, ik ben net helemaal bekend met deze wieken, maar best net wie is. Best net wie is, jong. Prijzen men, je kan prijzen men, hè. Ga naar inspreken.nl, spreek wat in, liet in gegevens achter op de frieskevlogger.nl/prijzen. En dan winst de prijzen. Ik heb mooie t-shirts van de Frieske Vlogger. Oh, dat is heel geweldig. Ik heb mooie logjes voor op een fiets. Dan ben je zichtbaar in het donker, dus dat is ook nog een keer een goed doel eigenlijk. Ik heb mooi van deze ding. Inspreekmarathon. Ik ken jou alleen van de BMW die niet wou starten. Toen daarom ben ik jouw YouTube kanaal gekomen. Ja, zei ja. Ja, inderdaad. Ik hier toen BMW. Die had ik inmiddels natuurlijk verkocht. Hè. Dat is een heel skof werk via Marktplaats destijds. En ja. Ik ben nou promotie ontmaatje voor het inspreken. Inspreken.nl. Inspreekmarathon om een Frieske dataset op te bouwen. Zodat we later echt Fries in onze smartware praten kennen. In Engeland zullen ze even te kabitje. Kerst wel even del. Engeland. Wel uit Engeland, meesken. Ik weet het zijn die zo te hollen. Ze zullen zien wel uit Engeland. En daar wordt kabitskatten, daar kan ik wel even del. Engeland. Ik ben meer aan zou zeggen even in woorden, maar dat is meer omdat familie bent. Route. Engeland. Ik ken gewoon Engeland, dat toch? Wel uit Engeland. Toen jong, Engeland bliksem. Engeland, dan doet ze al wel even. Engeland lijkt krijgt achter Ljout. Westeinde bij de Spottersbulten, dit is vlak bij de straaljagers ben. Aan de andere kant van de straaljagers. Oh ja, we hier een keer een stagiair uit Engeland, dat is weer ik, ja. Of was dat Hemel? Nee, Engeland. Ja, die kwam ook uit Engeland, klopt, ja. Hartelijk Bart, die stagiair, die kwam uit Engeland. Komt uit Engeland. Ze komt toch uit Engeland. Begin we inspreken. Bij gebrek aan muziek die ik erin zetten, haak ik onszelf wat neurien.
We gaan wel lekker inspreken. Inspreken, bedorgen het weer. De marechaussee had alle mogelijke sporen onderzocht, maar niet vonden. Ik ha op het televisie zien dat er nogal wat mensen zijn. Maar even Willem van der Beek, doe best dan ook in Engelen, maar net. Goeie, zei Jannik. Jannik, jongen. Morgen pas hoor, mijn nicht gaat er ook heen. Waar gaat die nicht heen, BJ? Dat is echt heel net slim. Ik neem nog eens maar economie. Je had correct op de televisie in mijn jongen die het op haar lieken. Ja, ik wist gauw al het idee dat het like zei ze moest, hè? Lieke, like. Dat is je koud trouwens. Ik moet even zien hoe je maar de kachel erheen laat. Je zit die thermostaat hier, man. Ja, ik zei het, joh. Apart. Krabitskieten. Krabitshit, ja, een krabitje is moon dan. Wat? Moon? Moon is het 30, dan is het dus oermoon is dat. Nee, dat is het krabitshit nog eens, toch? Ze wil haar inzetten voor het behoud van verschennings voor senioren in het dorp. Hier beweest werd het daar besteed wie. Ik probeer nog even snel te gaan. We gaan net zo best spelen. Dat koel bij zo'n grote rivier gevaarlijk wezen. Kun je daar een bennenbedje bij zetten in uw kamer? Hoeveel ben we nou? We gaan eens even zien. Waar ben we nou inmiddels? Oh, ik zal net een botikje op de tafel. Ik denk dat iedereen er flink vol les van krijgt. Ik kan ook wel eens doen, door hier inspreken per daar. Dan moet ik even weten, hoeveel ben we nou? 1048. We moeten dus nog 150 fragmenten meestal. Nou, dan geven we er nog even voor zitten. Dan denk ik dat we benzine met elkaar binnen bij de 1200. Nou, maar jongen, dan hebben we je toch wat del zetten. Hey. Dan hebben we je een hele slagslijn. Dat kan die woord zeggen. En dat komt ook uit de riem. Helemaal in mij helpen. Dus lid die gegevens achter bij de frieskevlogger.nl/prijzen. En dan geven we ervoor. Sorry, ik weet net waarom ik de... Wie had dus nou dat instituut hier in Ljout? Die oneerbare printen ha ik bij tafel te schenk krijgen. Mat ik dat op mijn oude dij nog meemaatje? Hier brengt hij geregeld verslag over uit aan het college van bestuur. Wie hebben wel eens weten, maar het slag geen vuur. Die is ook mooi. Ik vind het, goh, ik word eigenlijk ding noteren. Ik denk van dit zijn mooie zinnen, die mag ik vaker broeken. Dat is toch prachtig, hè, om zulke te broeken in één keer. Als hij in een gesprek zit en dan zei ze niet van ja, ik kan wel eens weten met mijn vriendin, maar het slag geen vuur. Een soort leven mag ik net leiden. Nou, ik mag een soort leven wel leiden. Nou, daar wil ik net om mij doen. Als voorzitter wil en mat ik boven de partijen staan. Ja, hier al heel vaak berend, jongen. Maar ondanta nee een grizzly. Dat valt een beetje in hetzelfde, hè? Ja, dat is een spreekwoord, denk ik. Maar er kwam een groter verlet van Iepen lofde-recreatie op Snijn. In seriehandel. En door. Een jongen hinder mat me net in de bek zien. De pine in de moelen is oer, het zanger het nog zo wat. Zanger het, echt mooi, hè? Het zeurende pijn, het zanger het. In hier staan alle inwoners van het steegje voor de ruten. De politie doet onderzoek naar de correcte tadracht van het ongeluk. Ik verbeelde me dat ik hier bij de doorjerde. En dat ik zag en gewoon even zien of we al er haast binnen, hè? Ja, we gaan heel stuk, we gaan nou mooi in die kant uit. Hij had daar een paar prachtige boeken moest kruinen. Daar heb ik even wat. Hier kreeg ik giel, nadat er een trogbrutse speler onderuit halen hier. Hier er een reet aan matten.
De lichte tiert kwam oan en de kjeld waard draaglijker. De slachtoffers wienen thuis doet er oanbellen waard. Jongens en famkes, wees even stil. Oors ken ik Willemijn net verstien. Traditioneel wie Pinkstermanje de wichtigste dag van het Pinkpopfestival. Ik zal mijn tijd wel uitzien. Dat badde waasje op een kop al een ierlien. Wat ziek je, joh? Die jas had ik maar één winter oanhoorn. Sneeuwend de nacht had het vlak boven de planten jusjes onder het vriespunt west. Lekker mooi, hè? Jusjes. Ben en haar ouden maar het dichte bij huis holpen worden kennen. De lijen binnen onjip met vrij restig wetter. Ik heet Jack. Jack? Of Jacques? Doe wie dat een heel lieds huske. Ja, vind ik een beetje lastig. Huske, ja. Huske. Iemand met huske. Huske is in het Fries natuurlijk ook de wc. Het huske. Stel breedte in op zo'n in kolom Alve. Doe kochten we een tweedehands buske in Rotterdam. Hast du ook een huisdier? Of is het een huisbeest? De tropische Rijnwouden binnen een wichtig probleemgebied. Rijnwouden. Hij zit op het jild als de duivel op een ziel. Echt een mooi dier. Hij zit op het jild als een duivel op een ziel. Mooi hè? Klinkt mooi. Hoeveel ben we nou mee? Ben we wel hard? Oh, ja, dat gaat per 20 maar denk ik. Word zonder haatletters. Maar je show dus wel, ik ken dit net alleen nog. Hè? Dit is net iets wat ik alleen nog wel ken. Je haakt dus hulp bij nodig. Dus je dan inspreken met DWL en spreek ik even wat in. Ken gewoon ik maar de telefoon. Dat ken gewoon al ja. Vogeltjes die het saaiers jongen, die krijgt tekort. Ze vreu haar oer de sliepen en zei neert waarom. Hij wist net hoe het als het voortkomen moest. De politie onderzoekt hoe het ongeluk krijgt barrekoe. Je jouwen er niet om geweld te broeken. Nee, dat ken ik ook niet van. Dat het hart vol van is, daar rint de moele van oer. Jeder waren 4 hege ambtenars oppakt in verband met de kwestie. De dik waard van het Jereveen afsletten. Een soort van uurs houden van kamperen en picknicken. Dat is ook wel rustgevende livestream, denk ik. Hè? Wat rustgevende zin op de achtergrond. En het is ook nog Fries, dus misschien leest nog een mooi woord erbij. Zo misschien een mooie achtergrond. Een fleurige famkestem zei dat de verkeerper even voortwie. Met een miel kunnen de sociale banden versterken worden. Waar zullen jou hinnen? Alle minuten denk ik op zijn minst 1 seconde aan die. Uiteindelijk is er met 10% van de Friezen die het Fries schreeuwen kennen. Ja, dat vind ik nog vol. Dat vind ik nog vol, mag ik zeggen. Ik stel even hark het goed gang is. Die weer goed. Ja, best. Klonk goed, kennen we het erop. Zit maar net in Noord. Wie hebben de jeder bij de Eindhoorn? Centreer je de volgende 6 riegen. De politie had een groot variëteit harddrugs gevonden. Harddrugs. Wie binnen hier al meer als een uur mij on de gong. Langom let wie je in slaap vallen en hier nu verdreemt. Waar ben we nou dan? Mensen, waar ben we nou?
F5. Ben we weer op alle 100 al? Ben we op alle 100? Ja, we horen maar 96 verjoerd. Help mij met gesprek even in inspreken met MRL. Dit het minimum net al je man. Verdomme, je mag het zelf man. Help even man, spreek even wat in de inspreken met MRL. Dit dingen geven zijn achter bij de friesevlogger.nl/prijs en kreeg een mooi shirt erbij. Hey. Ik kreeg gewoon vergeet opstuurd, jongen. Heel ik al zit erin sliepen. Wat maken ik al zit de auto er misschien, maatje. Ze is de vette handen, maar nee, dat mag niet. Ze hebben heel mooi shirts. Wie moet er nog even geduld waan, want we kennen daar eerst oren maanden terugte. Dit wie een zandpaard, maar een smel fietspaardje de balans. Dit wordt donker, ja. Tongensje is begonnen met de onlist van Nij Natuurgebied. Ze had vaak opgenomen west in een psychiatrisch ziekenhuis. Geregeld ziekteversom is op hemzelf geen reden voor ontslag. Hij vlokte vaak en als er leuk weer, dan weer het hoeste lieds. Dat het nou net goed gaat en er wat verhoor je moet, zit wel vast. De Iepenbieren onklaar hier 18 man venzen is eerste. Philip? Philip, bist u daar? Van jaren en season liegt men het meest. Geen efter voorstel steen. Nog even wat regelen hier. Philip, ik sta even te zeggen. Wat is er hè? Philip? Hoe sta je hier? Ja, nee. Hoe sta je hier? Oh, zo nog een koelkast in brengen. Oh, dat is nog wat dan. Ja. Oh, zo een koelkast voor brengen? Ja, maar het einde is ook goed. Oh. Stand plastic. Oeh. Dus neem je dit in een maatje. Begin 80 jaren wie het er met het greenbeheer min onta. Met je, binnen jouw vrouw Hofstra? Ik weet het, ik maak er ook wel een beetje theatraals van af en toe. Dat hoeft heel net natuurlijk. Ik kan het gewoon voorlezen wat het is. In de cursus bedrijfspsychologie zit de mensen in de organisatie centraal. Ik zei het je mezelf, nou de holle koel en maak je het weg goed. Toch de geld werk je de gevoelszenuwen minder goed. Ietsje. Hadden nou horen mensen insprutsen, dat zou toch fantastisch wezen dat we nu nog op de 1200 zitten. Nee, ik moet zelfs nog even trots zetten. Ik jou op zaterdag zo maaien een feest. De koster kan me indrukken op een knop de klokken lieden letten. De belastinginspectie had nog geen werk van de dossiers met je kennen. Zoals die door tegen de oren. Ja. De man had te kennen, jongen, dat er zijn baan erkennen wil. Hij zegt zijn houdelijk stikken in en rekken financieel ondergrond. En daar gaat hij weer, jongens. De man had een alcoholverslaving en de kans op een romval is groot. De Nederlander holt in de eindsprint zijn concurrent achter hem. Het had de hele moon jachtje west. Wie had krekt zijn hoes, maar dan oer wes. Wat had er bij de eind? Bij de eind, wat had er bij de eind? Bij de eind, bij de eind, bij de eind. Heb ik nog wat nice op woord net of net? Even zien, ja? Is je op woord net? Een brandende coniferenhaag, geblust door omstanders en brandweer. Kabit shit. Dus je stroom knalt met 100 melkbussen het jaar uit. Dat ben een brudde, hè? 100 melkbussen op 4 uur, hè? Het 100-jarige bestaan van dorpsbelangen Jistrum Schoelenborg. Kijk eens naar je. Nou, dat was de bijwijze 100 knallen, hè?
Ik zit gewoon het beeldscherm wat achter. Nou, de burgemeester zal er echt nog bij wezen. Hey. Dat is toch geweldig. Daar wordt er bij wezen. Wat hebben we nog meer? Weet je, oh ja, dat instrument, hè, in Burgum, wie er inderdaad, wat god, dat hier mij Christ, hè? Wie in besket, met een luchtbuks in Burgum, hè? Hij met jet? Het wordt even een beetje een oor live uitzending dit, maar hij met jet, hè? God, wie in die stier daar dus te spelen blijkbaar in Burgum. Dat doen ze dan altijd om je 11 trein nachts of zo, meen ik. En toen ben die lui gewoon besketten met een luchtbuks. De schietpartij vond tijdens de kerstnacht plaats op de Boek in Burgum. Leden van Legato maakten de blijde boodschap bekend met het spelen van kerstliedjes. Philip. Steven. Een bewoner van de Boek of Tulpenbeen werd hier juist niet blij van. Die scared dus op het groepje muzikanten. De 37-jarige muzikant en zijn euphonium werden geraakt. Oh, dat is ook een mooi afstees trouwens. Even zien, 8 reacties. Dat is lekker negatief. Nou, misschien dat we het even. We zullen gauw verder. Het is net aanleiden hier. Let hij net aanleiden op het internet. Op het internet interval. Een shitpartij en van alles. Ja, dan zit er maar in te spelen daar. Wil besketten. Hier waard flink besketten. Ik zocht de vrouw alle snijden 2 keer in Tjerke. Zou het net een moeite wurg wijzen en stel een tijdelijke commissie in? Noffelijk met jou in de kunde te komen. Die vakantie is zoveel te mooier als de dingen accepteerst, zat ze binnen. Er is geen geld meer en daarmee uit. Er is nou een nieuw gebouw bij de squallen bouwd. Correct als verliezen hier binnen de verschillende sportactiviteiten dat allebei om mij dwaan kennen. Tjerk had tientallen amateur-archeologen inspireren. Dat is 1 keer, maar nee weer. Wat is die plan? Wat is die 1200 te helden? Mijn plan is om 1200 te helden. Om het paleis heen leidt een tuin met beelden. Leefde is mooi, maar men kan er net van eten. Besquattel je deze kolom. Ik kan me niet voorstellen dat je een dotwoordje in ding zegt. Besquattel je. Ik ga correct hetzelfde mee maken. Hier wie in die tijd lid van een literaire salon. Had er dan je mij insprutsen, alsjeblieft, lid het wie wezen. Nee, ik moet toch zelf die laatste zo'n FIFA doen. Ik ken er een lang verhaal van meidje, maar ik zal het kwart houden. Nou, het zal wel lang worden, maar goed. Ik ga voor mijn hobby mijn werkmeidje kennen. Ik ga leerd dat mijn meesken de ruimte jammert. Hoe was het ook nog een keer inspreken? Arceer je deze kolom. Instellings. Dan weet je zo, maar ze kwaad, dan weet ik gauw ook leren. Niks van briljantje in ieder geval van alle kanten hier. Het Bengaalsk had een rieke literaire traditie. Nou, dat wist ik net. Van een roeg hier, eerder weer kwart in het hier. Ik weet die zin. Ik ga helaas geen microfoon. Meneer Aap Bananes, doe kerst gewoon in telefoon van. Had die telefoon geen microfoon, dat zou niet best wijzen. Ik ga kijken het boekdeal wat de plak zet als Christine de Living inkomt. De Living. Hoe zie ik die holpen, zegt Aap Bananes. Ik ga het bestuur weten wel wat te veel van de functie. Dat is de gewoon. Ik vind dat de nieuwe smartapparaten wel de stem van Susanne kunnen hebben, zei Bart. Nou, dan komt nog de stem van Susanne even. Dan kan ik meestal even bepalen dat dat niet altijd werkt. Ja. Toch niet zijn zin spreekt. Oké, welke zin? Ik tel even. 2, 2, 1. Dat Jorjo zou wel on dat dit hinder... Wat? Wat is dit voor rare zin?
Zo, men kreeg het neer van. Dan komt dit 3, 2, 1. Men kreeg het neer van neert. De geerkomsters... Oh. De geerkomsters smiet geen vuurwerk op, maar het worden wel goed 3 uren. Goeie, always SHC 13. Ja. Het rondje in twaan doet ze naar boetentakamen. Het roekte daar naar warme... Nee, wat? Is dat onkoor? Blik maar. Het les is niet goed. De eerste weekend goed. De eerste, nee. Maar wat is dit voor... Wat doe je die tekst daarbij? Welke moest je op mij doen? Nou, Ian en 4, denk ik. Ian? Nou, dan doen we nog een keer. Nee, maar hoe stoot die dan? Dat zou je zou wel om het hinderen dat dit een goeie wordt. Dat zou je wel om het hinderen dat dit een goeie wordt. Nou, dat vind ik een hele rare zin. Nou, dat komt niet. 3, Had dan nooit in... Dat zeg je zou wel om dit hinder dat dit een goeie wordt. Oh ja, om dit hinderen, sorry. En dan 4 nog, dit is left. Waar niet? Ja? Het roekte daar naar warm eten. Hoe? Wat? Lekker. Is het ook warm eten meidje? Ik zal zo eten, meidje. Boerenkool, zeg maatje. Ja. Ga ik de meeste al zijn. Ik meidje daar boerenkool. Ik ga je de appels wel achterlezen hier. Maar ik ben eerst de 1200 halen. 1200 mensen. We zitten op alle 43. Gaan we nou al 1200? Ben we er al? Alle 63. Oh, nog zo'n 30. Nog zo'n 30. Jovine uw praktijk voort om hoeken op huis nummer 4. Maar die is gewoon net te verkeren. Wie kennen maar de hooi aan? De waard op een mos spelen, hut en grof. Bel je me om 4 uur. Wat denk je ervan, Bart? Ik dacht van, dat is ook wel leuk van een live kanaal. Dan geven we gewoon met z'n allen even wat net bezien. En dan geven we vooral even de reacties even terug. Dat vind ik ook wel heel leuk. Een leuke live show. En die gaat dan voorlezen een beetje en dan gaat het bespreken. Een beetje à la... nou, bij Radio 58 doen ze daar ook altijd af van. Maar net dan laken ze heel het erom of zo. Quelle belle fois elle a. Leven. Ik denk dat het net om mij gaat. Suzanne? Ja? Je zei die een quelle belle voix elle a. Wat een mooie wat? Wat een mooi gezicht. Quelle belle voix elle a. Wat een mooi gezicht. Oh. Oké. Huh? Dat zei Joost. Hoe zit mijn dochter? Ja, die haast wel in op. Oh. Ik zet in een maatje en dan maar weer eens. Dan praten we dan even verder. Ik zet even de 1200 vol maatje en dan gaat hij. Hij had het deze simmer iepene beziekerscentrum mij oprichten. Dat klopt echt heel niks van. Hoe laat begint het eerste uren? Wat hast u daar? Wat hast u daar, jong? De provincie Friesland is in Nederland in oervlak het grutst. Dat boek is nee. Of zei ze hem nee? Dat boek is nee. Hast u dat nee boek al? Hast u dat nee boek al gezien? Net al? Ik wil betere cijfers heljen en me op squallen sterker en wisser vielen. Jongens, slakker in op. Om het begin van de media rieden we weer om naar Nederland. Sorry, ik begin een beetje West-Inders te worden. Het eten had me poer bij het smaken. Het wordt een beetje West-Inders. Snijdernacht begon het niet een heel hut te rijden, net het toren. De Grutte Troef van Antwerpen is een historisch hert op Rinneafstand. Antwerpen, mooi stad, mensen. Get daar in. Laat die verleiden en ga naar Antwerpen. De organisatie sluit de komende jaren een tal locaties vanwege een bezuinigings. De Mexicaanse griep is justjes heftiger als seizoensgriep. Anke en Yvonne rennen al jaren te jaren dezelfde kuiertocht. Een mosk is zijn veren lieken nedig als een slang. Doe kreeg een verdoving. ik had wel het idee dat het soms wat theatraal inspreek wordt. Ik denk van dit mag gewoon zakelijk maar het inspreken. Hè? Dan van die
Ik leef me heel in dat iedereen het zijn oren niet in site. Nog 12 fragmenten, dan ben we er. Nou staat alles weer op losse schroeven. Nou, dat hoop ik net. Vissen te vaak wordt geen acht slaan op iedere symptomen. 1200, maar we maken het even nog. Hij steekt zijn bezweren net onder stoelen en banken. De kroek gaat zo lang te wetter onder de hals brekt. Ik wie wurg en ik reageer al kwart op zijn vraag. Ja, misschien wat ik een beetje emotioneel ben. Dat moet de stem, de computer echt verstaan kunnen. Nou jongens, F5 en dan ben we er weer. Hey, boom, boom, boom. Hey, had ik geen extra insprutsen van me. Zo, dat is toch prachtig. Meestal 1200, waar je het doel hellen. Ik hoop dat je games achterlitten haast. Dan komt het ooit goed. En dan krijg je prijzen, prijzen, prijzen. Is dat prachtig? Nou, ik zou zeggen, want de volgende keer. Maar we zien wanneer we live beginnen. Maar er komen straks wat meer live shows om even in te spreken. Hè? Want we moeten natuurlijk naar die 200 uur. Nou, daar heb ik gewoon een inspreekcoach van Edig. Ik gooi mezelf nog op als de inspreekcoach. Zo gewoon samen met me even. En af en toe show even uit het Frieske Nijs even zo. Het mooie is, hey, zijn ik gewoon uit het Frieske Nijs in. En voor alle mensen die het net een abonnement hebben op de LC. Ik heb wel een abonnement. Maar ze hebben hier inloggen. Maar zo hebben ze hier, heb ik ingelogd. Hier, ik kan gewoon een premium machine. Vuurwerk. Het mag voor het eerst in 3 jaar weer vuurwerk afgestoken worden. Ho, jongens, die hartstikke die smoordrok in de vuurwerkwinkels. Het is een gekkenhuis. We hebben het smoordruk al sinds 7 uur vanmorgen. Smoordruk. Ja, maar het zo druk zou worden, had Hoekstra niet aanzien komen. Dit had niemand verwacht. We hebben continu een man of 60 in de winkel. De mensen hebben het gemist. Ja. Nou, we zijn 1200 hebben we hellen. Dus we kunnen nou afsluiten. Ja. Ja. Zo. Wat had die man daar? Wat is dat? Doos. Een doos. Ja. Doos voor kerst, dacht ik. Ja. Een doos voor kerst. Master zijn zien. Hoe zit het ook alweer? Nou, hartstikke leuk. Wat leuk. Ja, wat leuk, hè? Ja. Een doos voor kerst, dat lijkt het wel, hè? Daar zal ik echt voor. Ja, wel. Hoi, hyper uit Friesk. Huh? Goed, jong. Het is voor kerst. Ja, we beginnen afsluiten. Meestal hartstikke leuk dat je als jongen hebt. We beginnen eruit. Wel trusten. Tot de volgende keer. En bedankt voor het zien. En ik ga vandaag En de prijzen kom je naar je taal. Ik ga vandaag boerenkool eten. Je begint het boerenkool eten. Yummy. Yummy, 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 yummy. Kom eens er een bij. Ja. Ja. Yummy. Ik ga in de microfoon praten. Ja, je zit in de microfoon Ja, praten? ik ben Philip. Ja. Philip zijn hier lekker. We gaan nu afsluiten. Ja, we gaan afsluiten. Nou. We gaan afsluiten. Ah, Eduardo, zegt Martin Pieter Groemen. Kijk, nou ik vind leuk een muziekje. Muziekje, ja, we gaan je muziekje gehoord. De muziekje is je idioot, net, maar we zelf bedenken. Oeh. Tot de volgende keer. Maar Doei. dat is toch wel muziekje? Ja, we doen nooit. We gaan nu uit. Daar gaat hij. Nee, nee, 3, 2, Nee. 1. Nee.